Buggies rijden op elkaar. We zien ze bijna elke dag. Toeristen die in buggies rondrijden over Curaçao en daarmee ons eiland leren kennen. Ziet er leuk uit, maar gisteren vond er een bijzonder ongeval plaats op de Krakasbaiweg ter hoogte van Ierdemal. Hier botste een toeristische gids die een buggy bestuurde tegen een voertuig voor hem. En op het moment dat de gids uitstapte om de situatie af te handelen, werd een van de toeristen die een andere buggy uit diezelfde tour bestuurde onwel. Hierdoor trapte hij per ongeluk vol gas en botste tegen enkele andere buggies, wat een kettingbotsing veroorzaakte binnen de buggy tour. Het is een lastig woord. De politie kwam ter plaatse en vroeg om de inzet van 2 ambulances. Er waren 2 toeristen gewond geraakt. Ook moest de toerist die onwel werd en de kettingbotsing veroorzaakte naar het ziekenhuis worden vervoerd. Het resultaat was dat de buggies op elkaar klapten. Ze konden eerst niet uit elkaar worden gehaald. Treurig natuurlijk voor de toeristen die iets heel anders voor ogen hadden tijdens hun bezoek aan Curaçao. Maar gelukkig gaat het naar omstandigheden goed met alle